Waarom is het niet gefilmd? Vincent, ga even praten. Hij staat aan. Oké, nou, we hebben denk ik alle vragen goed beantwoord. Even als mensen nog willen weten wat de antwoord is op de vragen. Het is 25 cent per uur is het, kost het om te parkeren. Kijk, wat waren er meer van de vragen? Oh ja, het Amstel Hotel die heeft het zilveren kruislabel, dacht ik. Wat was er nog meer van vraag? 32,5 elektrische taxi. Ja, er waren 32,5 laadpunt bij de e-taxi, die net een miljoen kilometers hebben gereden. Wie woont er onder die brug? We zitten hier en onder de Andreas. Brug is André Hazes. Ja, die boot die waren ze kwijt, maar we hebben hem. Nog steeds, ja. En hoeveel kost de Twizy? En de Twizy die begint bij 8.500 euro, volgens mij. Dus kennen, wat was er nog meer voor vraag? Even kijken, hoe beschaafd rij je met een Tesla tijdens Waar redding? Lee Towers woont, in die woonboot. Lee Towers, ja. Lee Towers in de woonboot. Zeg, oh, wat een mooie Tesla hier naast ons. Zeg. Helemaal gerapt, nou, helemaal gerapt. Ja, nee, het is hier echt hardwerken. Hardwerken. Geef me dat ding eens even. Geef me die iPhone. Oh, even! Ja. Heb jij wat goede R&D? Ja, we zitten hier even. Oké, we hebben het hier het Tesla transformatieteam, we hebben het helemaal naar ons zin. Hi Sander, gaat een beetje? Hoeveel palen heb je gezet deze maand? Deze maand tegen de 400. 400 palen, oké. Okay. Hoeveel kennen, Tesla's heb je uitgeleverd? Tegen de 100, eind van het jaar tegen de 300. 300, oké. Okay. Nou, het is een enorme straf om een rally te doen hier in de Tesla Model S. We zitten hier nu gewoon in Amsterdam. We rijden over de Marnixstraat. Het gaat gewoon helemaal lukken hier. Hey Arno? Helemaal goed. Beetje uithouden? Ja hoor, prima. Ja, even kijken wat, of nog meer. Even nog iets. Oké, hier moeten we Tesla. We gaan in de PC door. We dekken ons niks meer aan. We gaan met deze PC hoofdtractor. We gaan door de PC Hoofdstraat nu doorrijden. Hoe het ook kan. Heerlijk zo. Hoe het heurt. We gaan even laten zien hoe het heurt in de PC Hoofdstraat, dames en heren. Dus blijf bij ons. Hé, hey, dit is wel lachen. Om ze direct gewoon naar voren toe te doen. Ja. Ja? Ja? Even, moet ik even afpakken? Ja, doe even nu naar voren. Ja. Draait hij nog? Draait hij nog? Kijk, dan moet hij. Kunnen we er even nog een minuutje door laten lopen? Ja, ik zie daar dus, daar staat nog een rode Tesla, die kan ook nog voor. Die gooi ik ga er even omheen. Zo, en dan even zo, hop, ja, kijk, gaat het erin, ja. Zo, dan even, ja. Ja, ja, ja. Kijk, hier voor ons staat dus een heuse PC-hoofdtractor. Dat kan dus niet meer. He, dat weten sommige mensen nog niet. Dat kan dus echt niet meer. Kijk, ik hou er dan in voor een Range, voor zo'n Outlander. Schildje hier erin. Erin, deze. Nee, de volgende. Ja, kijk, we gaan goed. Kijk, deze Jacques, weer. Jacques gaat ook, in de volksmond Jacques gaat ook. Jacques. Even boodschappen doen. Ik denk dat het nog 5 minuten zit hoor. Kijk eens even of die niet te klein is. 3 minuten. Meemaken dat we in de PC ook gaan. Hé, kijk, Nissan Leafje. Nissan Leaf, jawel. En een Ampera. Ja, en een Ampera. Ampera ervoor, gewoon de PC-hoofdstraat. Nou. Ze pluggen in hoor, ze pluggen in. De 0% bijtellingen die worden gewaardeerd. Het is crisis, je kunt het zien. Veel elektrische auto's. Hey, de nieuwe Ford, ja, ook niet helemaal. Hier komt de Tesla Store, hè, bij die container. Ja, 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 deze hoek. Ja. Oké, dames en heren, dat zet even bij. Hier komt dus de Tesla Store, deze container hier, op het hoek keurig geschoven. Zo'n beetje bij het Rijksmuseum, hè, voor het historisch besef wat er allemaal aan het gebeuren is in de wereld. Dat is denk ik wel goed. En dan kunnen de toeristen ook zien dat Amsterdam niet alleen de historie van de wereld belichaamt, maar ook de toekomst van elektrisch autorijden. Ja meneer, deze Tesla, zie je? Ja, ze zeggen wel eens dat Apple de grootste omzet per vierkante meter heeft, maar ik denk dat die Tesla Store het ook niet slecht doet. Ja, wij zitten nu in de oudste Tesla aan de rest van Nederland. Hè? In hoeveel dagen is die? Wat voor vraag moet ik beantwoorden hier? Nee. Nog die lampen.